Klunkers, Prinses Marie-Jeanne leefde. En de volgende vereniging, dat best al geweest. Ik ga eens van de horen. De Nonnenbottenclub van Zundert. En Jan zal het woord spreken. Het woord doen. Het staat achter spreker, dus ja. Bij deze wil ik een puntenmars voor de Nonnenbottenclub. Goedemiddag, klompjes. Ja, helaas, mijn stem is al een paar weken weg, maar ik probeer mijn best te doen. Allereerst wil ik u bedanken voor uw aanwezigheid op de receptie van Louis. In november was het 40 jaar jubileum. En uiteraard ook de 20 januari op het bal. Ik heb gezien, ik heb u in de gaten gehouden, ik heb het goed geamuseerd geweest. Dat was weer open hier. Ja? Hij leeft vooraan in de Polonaise. Nou, zoals je weet, de Nonnenbottenclub die komen ook nooit meer weg. Dus we hebben een Nonnenbotte gescoord vandaag. Die willen voor u veranderen. Het centrum volgens mij gaat te ver naar deze en Johan op. En nu het belangrijkste. De Prinses Marie-Jeanne. Ik vind het toch wel mooi. 2 namen. Dat is al wat van adel. Of niet? Ja, kijk eens aan. Nou, we willen die ook decoreren met een nonnenvoetje. En dat nonnenvoetje dat bestellen we altijd bij de parkschool. De kindjes daar die maken dat voor ons. Dus dat is echt speciaal. Elk voetje super heel anders goed. We willen die gaan decoreren. Goed. Nou, als laatste woord wil ik nog een hele schone vastelovend wensen. Nonnenbottenclub, natuurlijk. Hartstikke bedankt voor die Nonnenbottenclub. Die Nonnenbotten, mag ik het zo zeggen. Dat is een club die jij niet door zit. Ze ruikt die drugsmachine. Ja, dat is een goed teken. Maar nu voor mij gaan dat ze wat opgooien. Dat is geen enkel probleem. Natuurlijk ook de decoratie aan ons prinses, het nonnenvukje. Ik mag zeggen, ik heb er ook in. Ik heb hem zo weg hangen. Nee, ik mag hem niet onderdoen. Gaat er kapot? Ja, dat gaat er kapot. Dat vind ik zo. Natuurlijk, asfeer, jeugd en gewers. 1, 2, 3, 4 keer per jaar, maakt niet uit. Geef ook altijd de os toe, als we het hebben. En dan waarderen we het als eerste. Ik dank u ervoor hartelijk, ook voor uw komst vandaag weer. En amuseer ik vanmiddag nog. En voor ook u voor geld een fijne vastelovend. Dank u wel.